tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur. But I love the race. Goedemorgen. Leuk dat je kijkt naar deze video. Het is woensdagochtend, 6:30. En we hebben een dagtochtje vandaag naar Bremen. We gaan eerst een ophaalroute doen. 5 locaties om mensen op te halen. Het is namelijk een Veenstra eigen reis. Het zijn allemaal losse boekers. Dus die hebben we op verschillende plekken in Friesland en Groningen. Dan rijden we naar Bremen. Dan gaan we lunchen en vrije tijd in de stad. En daarna gaan we naar de Mercedes fabriek, ook in Bremen. En dan gaan we kijken hoe het productieproces eruit ziet van een Mercedes in de Mercedes fabriek. Nou, amazing. Dus dat is een lang dagje, maar wel leuk. Ik heb trouwens ook een nieuwe reisleidster mee. Die gaat even een dagje meelopen om te kijken hoe het gaat. Dus die zal zo wel komen. We moeten om 4:15 hier wegrijden. Dus ik start even de bus op, ik hang mijn spullen even op en dan kunnen we gaan. Ja. Koffie? Doen wij nog eventjes. Heb ik alles? Denk het wel. Kijk, daar is de ingang van de kantine. Dus daar is koffie. Oké, om 6:50 mijn kaart erin. Ik sta op 10:10 op terugkomst. Dat is precies 15 uur. Op papier moet het kunnen. Dus we moeten een beetje... Nou, strak rijden heeft geen nut. Maar we moeten niet te laat vertrekken. Dan hebben we een probleem. Even kijken. Is in mijn koffie? Ja. Kijk, dit halen we. Dit moeten wij meenemen. Ja. Yo. Koffie hebben we nog wel. Ja, die staat dit klaar. Ja. Oh, lekker koekjes erbij. Kan ik helpen? Nee. Tjong, luxe met gevulde koeken. Bedankt. Ja, zo doen ze dat. Hoi, wie is dit? Geen idee. Hij was wel blij. Met zij? Die zet zijn vrouw af. De groeten ermee. Ik heb een vrije dag. Huh? Deze zijn niet van ons, denk ik. Nee, die hebben een koffer mee. Kijk, die daarachter. Ja, die daarachter wel. Die hebben ook allemaal een koffer mee. Ja, die gaan denk ik met Albert mee. Of wij gaan in één keer spontaan een week weg, maar... Goedemorgen. Bremen. Nee, wij hebben 2 reizen hier staan, denk ik. Ja. Ik heb een dagtochtje Bremen. Juist. Ja, dat dacht ik wel. Ik denk al, ik moet geen koffers hebben. Ik ben vanavond weer thuis. Ik heb er 2. Ik denk dat we er nog eentje moeten hebben. Kom binnen. Oh, dat ben jij. Ik wil het zeggen. That's you. Nou, dan zijn we hier compleet. Hey. Come before the storm. Come before sundown. Oké, we hebben dus Drachten nog, Hoogkerk, Zuidbroek en Winschoten. Dus we gaan nou naar Drachten. Ja. Wat is hier aan de hand? Het gaat allemaal met de bus hier. Nou, deze mensen. Ja, die staat in de weg. Die chauffeur die moet daar precies zijn. Dat mag net. Maar hij is net op een bushalte staan. Klinkt best goed Fries hoor. Goed hè? Knauwt zelfs. Ja, mooi hè? Dag. En dan rijdt de bus door, ja. Maar daar moet je zijn. Ja. Die vrouw die stapt waarschijnlijk met ons in. Als jij daar plaatsneemt, yes. Goedemorgen, wij gaan naar Bremen. Ja. Nou, dat mag wel. Wat is uw naam? Yes, heb ik. Kom binnen. Ik heb er wel 20 op staan hier. Ja, u bent heel mooi op tijd en wij zijn ook nog op schema. Dit is gek.
Goedemorgen. Goedemorgen. Naar Duitsland. Ja, Mercedes. naar Bremen. Ja. Ja, waar kunnen we de auto parkeren? Achter het station. Ja, daar, achter. Dus dan moeten we er even omheen rijden en dan kunt u zo binnen doorlopen. Nou, dan gaan we dan. Goedemorgen, u spreekt met Terza van Veenstra Reizen. Goeiedag, ik sta in Drachten bij het busstation en ik vertrek zo naar Bremen. Ik vroeg me af of u al in de buurt bent. Waar bent u dan? Want ik sta op het station, het busstation. Ik mis nog ongeveer 19 mensen. Waar bent u dan? Want ik sta aan de voorkant bij het Zonnedouw, bij de brievenbus. Oké, ik sta bij het busstation aan de overkant. Ja, daar sta ik ook. Oh, ik zie al iemand lopen. Onder die muur door, daar ben ik. Helemaal goed. Yo! Geen idee what's going on, maar blijkbaar staan ze aan de andere kant. Goedemorgen! Wat is uw naam? Ja, weet ik. Nou, mag u instappen? Goedemorgen! Dankjewel. Jazeker. Moet jij de grote ding besturen? Ja. Nou, dan gaat Ja, het wel goed. ja, dat komt goed. Jij gaat sturen? Ik ga sturen. Ja, zeker. De brievenbusingang, wat moet je je daarbij voorstellen? Dit is het Zonnedouw, deze straat. En een brievenbus. Dit is de enige brievenbus. Dus... En dit is de ingang van het station. Dus als je die drie combineert, kom je hier uit. Cryptisch. Goedemorgen, we zijn compleet hier. Welkom, mijn naam is Terza. Wij gaan nog even langs 3 ophaalplekken om mensen op te halen. Ik heb even wat vuilniszakjes opgehangen. Aan boord van de bus is een toilet. Die kunt u gebruiken. In de bus graag veiligheidsgordels om. Wordt een wilde rit. We gaan door. Welkom. Mexico. Mooi, 30 kilometer naar Hoogkerk. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen, Even kijken. Wat is uw naam? Kom erin. dankjewel. Luister eens, waar gaat deze bus naartoe? Naar Bremen. We hebben afspraak vandaag naar Friese Wadden. Ja, die komt straks. Ik weet niet hoe laat, maar hij zit vlak achter mij. Ja, Hij vertrok 10 minuten na mij. dankjewel. Oké. Heb ik het ook binnen? 4 personen? Nog niet, denk ik, hè? Nee, er reageert niemand op. Dus. 7:55. Nou, dan ga ik ze bellen. Dat is het al geweest. Ja. Goedemorgen, u spreekt met Terza van Veenstra Reizen. Ik sta met de bus op de Park and Ride in Hoogkerk en ik heb u op mijn lijst staan voor naar Bremen, de fabrieksreis vandaag. Oh, u bent er. Oh, nou heel goed. Dan ziet u de bus wel staan, denk ik. Tot zo. Goedemorgen, weer een hele kudde. Mijn naam is Terza. We moeten nog langs 2 plekjes voor mensen. En dan gaan we naar Bremen. En onderweg gaan we nog even een pauzestopje doen. En dan krijgt u, moet ik dat afklappen? Een bakje koffie van ons. Hey. Wat hebben we? Zuidbroek bij de Van der Valk. Is dit een elektrische bus? Dat is een hartstikke dikke diesel. Dat is weer een half uurtje daar naartoe. We lopen een klein beetje achter op het schema. Door die fratsen net. 19 vermiste personen. Kijk, wij hadden hier om 5 voor moeten zijn. Het is nu 5 over, rijden we weg. Mooi even. Lopen we uiteindelijk 5 minuutjes in of zo. Uit bedoel ik. Alles wat ik nu door die microfoon dus zeg, dat zou een reisleider dan bijvoorbeeld ook kunnen doen. Hè? Ik vertel meestal een beetje de dingetjes over de bus, de veiligheidsdingen en de werking van het toilet en zo. Misschien soms eens wat over de route of iets dergelijks. Maar kennen we die? Yo. Ja, ik weet niet. Landgenoten. Vindt hij jou? Ja, weet ik niet. Wat nou, heb ik de rookpluimen achteruit de bus of zo? Ik weet het niet. Ja. Mooi. Voor staat eruit. Ja. Ja, dus we gaan uitdraaien en dan gaat het ook goed. Ja.
kijk, de neus naar heel en opgooien. Hier sommige autorijden. Ja. Ja, ze hadden wel 3 spiegels. Ja. 4 eigenlijk. Ja. Ja. Zag je dat? Dat zijn busspotten. Nee. Dat is ook zo. Dat heb je dan, hè? Goedemorgen mensen die naar dit stappen, welkom. Mijn naam is Teresa. We gaan nog naar Winschoten en dan gaan we door. De compressor, want die hebben uiteindelijk de compressor uitgevonden. Ben je aan de top, hè? Ja, ik volg hem ook nooit. Ik ben al verder even een beetje in de gaten. Nou, het is Ja, moet niks te zeggen. Nee, was nog iets later. Het eerste wat ze aangeschaft hebben was zwart. Meerdaagse reizen. Ja, dat is in Schotland. Ja, dan Ga ik in augustus weer. vreemd om daar een jurk met roet. Zo, we zijn compleet. Iedereen heeft een plekje, hè? Ja, mooi zo. Nou, welkom allemaal. Voor de mensen die al van een buitenpost zitten, sorry dat je voor de 4e keer dit verhaal hebt. Veel plezier, goede reis. Had ik net mijn naam gezegd? Ik weet niet of ik net mijn naam heb gezegd, maar mijn naam is Teresa. Wat gebeurt hier? Wat wil zij op de foto? Zij is op de foto, weet je. Ik zeg wat wil jij? Ja, chauffeurs onder elkaar, hè? Dan kom je elkaar tegen, hè? Ja. Ja, dat is een ding in Groningen. Als je een buschauffeur tegenkomt, dan maak je samen een selfie. Joehoe! Doe je niet aan. Hebben we allemaal een paspoort mee? Waarschijnlijk laten ze ons zo doorrijden. Ja. Waren we nou een Flixbus geweest, dan hadden ze 100% alles opengetrokken. Vliegen al de laan uit, hè? Ja. Hey, ja. Die man heeft echt niks te doen. Ja. We rijden nu weg uit Winschoten, het is exact 9 uur en het is nog 140 kilometer naar Bremen. En we gaan dus zo nog koffie drinken onderweg. Dus dan zijn we daar om, kijk hoeveel tijd ik nog heb. Ik hoef niet echt pauze, dus we kunnen het een half uurtje wel doen. Ik hoef geen 3 kwartier te maken. Nou, we zijn om 11:15 in Bremen. En dan hopen dat er een parkeerplek is op de plek die ik in gedachten had. Want dan kunnen we lopend naar het restaurant gaan namelijk. 11:45. Oh ja, dat is heel mooi op tijd. En ik heb mijn blauwe blazer verdiend. Ja. Jongens, die blauwe blazer is uitwijzig. Hoe erg als het wrak ook beschadigd is. Gewoon op een eigen. Guten Morgen. Was haben Sie denn für Herrschaften drauf? Eine Gruppe Tagesfahrt Bremen. Ja. Gute Fahrt, viel Spaß. Danke. Schönen Tag. Ze zijn wel een beetje sterk. Ja, er zijn weinig mensen die hebben dat. Nou, we hebben alles binnengesmokkeld. Ik heb de vraag goed beantwoord. We mogen door. Duitsland. Wat een blije politie was dat. Nou, we gaan even naar Autohof Apen-Remels, want tussen Winschoten en Oldenburg zit niet zo heel veel om te stoppen. Nou, en na Oldenburg heeft het geen zin meer, want dan zijn we ook al bijna in Bremen. Dat is maar 50 kilometer. Dus dan is dit eigenlijk de enige beste optie waar toiletten zijn. Want dit eerste stuk heb je heel veel
alleen maar P, zeg maar, dus geen toilet. En ik ben met 57 mensen, dus ja, wordt Autohof Apen Remels. Toen zeg ik tegen mijn huisgenoot, ik ben ook nog Koffietijd. Maar waar gaat de showroom? Nou, wat een ruimte hier. Wat goed. Nou, we doen even een half uurtje, dus om 10:15 gaan we weer rijden. We hebben de koffie buiten, zometeen. Oh, ik moet wassen heen. Nou Tessa, ik vind dat je wel een schouderklopje verdiend hebt hoor. Nou, dank u. Ja, mooi. Dit is thee. Ik hoop dat ik ergens even naar de wc kom. Ja, dat kan naar binnen. Ja? Ja, zeker. Waar? In dat gebouw. Ja, dankjewel hoor. Alstu. Meer bekers. Als u ze een beetje uitdeelt. Oh ja, helemaal goed. Koffie. Dankjewel hoor. Gevulde koek uit Friesland. Gevulde koek daar? Ja, dat denk ik. Ik denk van de bakker uit Buitenpost of zoiets. Ja, nou dat is vast goed. Dat dacht ik. Even opruimen. Nou, dit moment vind ik dus altijd heel erg rommelig, dat koffiemoment in de bus. Want als het winter is, ga jij niet buiten staan. Dus dan doe je het in de bus. Ja, hoe moet je dat doen? En er zijn dus altijd mensen die komen helpen. Dus dan zijn er meerdere schenkers bijvoorbeeld. Dus dat is altijd heel schattig. Ja, maar ja, dan geef ik ook gewoon altijd de eerste kopjes nog even door. En dan kom ik wel langs met 2 kannetjes, weet je wel. Maar als er allemaal mensen gaan staan, dan loop je elkaar ook in de weg. Maar meestal is er dan wel één dame die bijvoorbeeld even achterin begint. En dan begin ik voor. Zo, weet je wel. Het zou mooi zijn als we dan een staattafel of zoiets hadden, hè, in het midden. Ja. Of een lekker bakkie. Nou, nog 84 kilometer, dus een uurtje of zo. Dan zijn we daar. Ik ben echt aan het bidden dat er plek is op die plek waar ik plek wil hebben. Anders hebben we wel een uitdaging. Tenminste, dan moet jij ze maar even mee op sleeptouw nemen. Ja, het restaurant. Ja, dat kan jij, want ik ga jou exact vertellen waar het is. En jij kan vast wel met navigatie lopen. Het is vlakbij de officiële uitstapplek in de stad. Dus alleen het kan best zijn ja, dat we daar dus niet kunnen parkeren. En dan moet ik de bus even elders neerzetten. En dan kom ik later ook wel. Maar Paulaner aan der Slachte. Steek tegenwoordig, hè? Ja, steek. Nou, we hebben net de afrit Bremen gepakt, dus over een kwartiertje zullen we in het centrum zijn. We gaan proberen om de bus te parkeren en hopelijk kunnen we hem daar laten staan. En anders hoort u van mij later waar we elkaar weer ontmoeten. We gaan namelijk eerst lekker lunchen en daarna hebben we vrije tijd. Bremen is een Hansestad en het is de hoofdstad van de deelstaat Bremen met 560.000 inwoners ongeveer. Aan rivier de Weser. De stad is meer dan 1200 jaar oud. Dat kun je nog wel terugvinden in de stad. 2 UNESCO Werelderfgoedgebouwen kunt u daar spotten. De Roland en het indrukwekkende Stadhuis. Wat ik zelf heel leuk vind om te bezoeken is Schnoor. S-C-H-N-O-O-R. Dat zijn hele kleine smalle straatjes, kleurrijke huisjes. En met allemaal winkeltjes en dingetjes kunt u eventueel een koffietje doen. En bij het restaurant is het wel even goed om te weten dat de consumpties waarschijnlijk voor uw eigen rekening zijn. En voor de rest hebben wij de lunch geregeld. Aansluitend loopt u zo de stad in, dat wijs ik nog wel eventjes aan waar het leuk is, zeg maar. Daar komen we langs dus. En misschien is het goed om maar rekening mee te houden dat wij op de terugreis gewoon, na het bezoek aan de fabriek, dat we terugrijden. Dus misschien dat u in de stad nog een klein broodje of iets voor onderweg kunt halen en wat drinken. Ik wil graag om 2:15 weer wegrijden, dus zorg dat u dan sowieso in de bus zit. En als u nog een tipje nodig hebt, het bekendste symbool van Bremen is het standbeeld van de Bremer stadsmuzikanten. Ja, alle 3. Uit het sprookje van de gebroeders Grimm. Is dat met die ezel? Het schijnt als je de voorpoten aanraakt dat dat geluk brengt. Dus als iemand nog een extra dosis geluk nodig heeft. Doei. Alle terug. Alle terug. Ja? Die zit vol, daar is het ook nog vol. Zie jij dat het vol is? Dit zijn 3 plekken. En er staan 3 bussen. Hey, is Jantje hier? Jantje! Dit is Jantje hier.
is geen Jantje. I just died in your arms tonight. Die is ook vol. Shit. Even een alternatief verzinnen, want de busparking is vol. Zo gebleven. Met de kinderen met hem. Dus een bed en breakfast daarnaast. Die denken dat het makkelijk over. Past niet. Past echt net niet. Zijn er ook mensen die het prettig vinden om mijn telefoonnummer te hebben? Mocht u de bus niet kunnen terugvinden? 06. Nee, die hadden we al. 04. Oh, hier is plek. Yes! Wij staan hier in de Neuenstraße. En dan lopen we zo met z'n allen richting het restaurant. Wat doe jij meestal in zo'n vrije tijd? Even een rondje lopen. Of in de bus hangen. Ik ben al in Bremen in. Nou, parkeren was lastig. Dus nu staan we op een andere plek dan gehoopt. Maar dat is 550 meter bij het restaurant vandaan. Dus daar lopen we even heen. Normaal gesproken, net als met de kerstmarkt, zou je dus op de Wachtstraße uit laten stappen. En daaromheen zijn een aantal parkeerplekken, maar die waren vol. Dus nu staan we in de Neuenstraße. En dat is verder weg van het centrum, maar voor het restaurant maakt het niet zoveel uit. En het is gratis parkeren, dus prima. Grappig, ik ben hier echt nog nooit geweest. Paulanus. Ja, maar ja. Dit doe ik normaal nooit hoor, dat ik de mensen de stad in breng. Maar ik denk ja, ze weten daar bij God niet waar we zijn. Nee. Wij brengen de groep even naar de marktplaats en naar Schnoor. Ja, even een beetje strekken, die schnitzel laten zakken, verdiepingje lager. Hoe te wat? Ja, er is er niks aan bij. Oké, kattencafé. Is het de moeite waard? Hoi, even hier de postbezorger. Deze winkel ken je wel. Ik was blij dat ik er vanaf was, maar je staat er gewoon hè? Wij hadden nog net even een kwartier om te hydrateren op het terras. En toen duurde het langer dan gehoopt. Dus ik ben nu een beetje aan het hollen. Mijn reisleidster in Spedisch, die loopt met wat mensen. Maar ik wil niet te laat bij mijn eigen bus aankomen als ik zeg 15:15 rijden. Dus het is bijna 15:15. Ah, daar staat hij. Ik zou zeggen, ik ben er volgens mij bijna. Hier, dus karelt iedereen al. Ik had gezegd tegen de mensen van ik breng u even naar het centrum en dan heb je vrije tijd. Maar dan zijn er dus altijd mensen die zeg maar erbij blijven. Dus nu was er weinig vrije tijd. Ik denk wel nog even een kwartier op het terras zitten. Ik moet ook even mijn pauze hebben zeg maar. Ja. Kom maar! Ja, we zijn er zo, hè? Mist er iemand nog iemand? Als het goed is zijn we compleet. Ja. Goed gedaan. Allemaal weer teruggevonden. Nou, het is 12 kilometer naar de fabriek. Ja. Dan kom ik hier weg. Hoe op tijd? Ik ga zo meteen met aantallen lopen smijten, dus we horen het wel of ik het goed heb of niet. Maar deze fabriek van Mercedes is een van de modernste autofabrieken van Duitsland. De personenautoproductie begon in 1978 en er zijn meer dan 10 miljoen auto's van de band afgekomen daar. En als het goed is zijn er ongeveer 11.000 medewerkers nu in dienst. Dus dat zegt wel iets over de grootte van de fabriek waar we nu gaan kijken. En als het goed is krijgen we de productie van verschillende modellen te zien. De limousine, de Estate en de coupé uitvoering van Mercedes. Dus ik ben benieuwd wat ze ons gaan laten zien.
En houdt er rekening mee dat u daar binnen waarschijnlijk geen foto's of video's mag nemen. Nee, dat is... De geheimen van de smid eventjes Mijn vliegtuigfabriek moet eens inleveren. Op 14/4, dat is vandaag. Nee, dat vandaag niet meer. Oh, mag ik hier niet rechtdoor? Had ik door die tunnel gemoeten? Scheisse. Nee, ik had door die tunnel gemoeten. Kanus. Ik ga het gewoon doen. La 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 la. Zo. Dat is niet gebeurd, dat is niet gebeurd. Dat is de gunst, hè? Ja, kijk, hier is normaal ook nog parkingbus. Dat is geen bus. Dit is aan de Tiever, zo heet dat straatje. Ik heb alles opgeslagen in mijn telefoon, dus als ik inzoom op de kaart, dan komen ze allemaal tevoorschijn. Ik moest net even kijken wat wandelbaar was voor de mensen ook. We kunnen al sterren kijken voor ons. Een hele grote zilveren draaiende ster. Als het goed is rijden we nu om het terrein heen. Dus dan kunt u even zien hoe groot het is. Hierachter rechts is het bezoekerscentrum. Ga die kant maar op. Wij melden ons binnen en dan ze verwachten ons als het goed is, dus het komt helemaal goed. En dekkingstour. Oh nee, die gaat hier een tour over het terrein doen. Oké, we zijn bij de Mercedes nou. Ik dacht, mag binnen niet filmen. Maar buiten mag het nog wel. Ja, hier is weinig te zien. Wij konden net de ingang dus niet vinden, want ik volgde de bordje bus, parkeerplek. En toen waren we op de busparking en toen ging ik naar de deur. Of naar de dichtstbijzijnde ingang, maar die was dicht. En toen bleek het een deur aan het begin te zijn. Dus we moesten even een klein stukje teruglopen. Maar gelukkig verwachten ze ons wel. Telefoons moeten we inleveren. Dus ik ga heel braaf mijn dingetje opbergen. We gaan nu in 2 bussen hier. Die worden opgesplitst. En dan gaan we over het terrein heen. Want het is 2,3 kilometer breed en 900 meter lang. Dus dat is weet ik veel hoeveel vierkante meter aan productieterrein. Dus wij gaan ons even verplaatsen in andere busjes. Dus ik laat mij rijden. Tot later. Dat was interessant. Kijk, er staan 2 beveiligingsmannetjes en die hadden de poort al op slot. Want 5:30 gaat de poort dicht, dus het is 5:02 en wij zijn nu pas klaar met onze rondleiding. Dus we moeten heel even wachten. Ja, dat was leuk. We hebben het productieproces gezien vanaf zeg maar, het drukken van het aluminium in de juiste vorm tot aan de motor die er in 46 seconden onder wordt geschroefd. Nou, hartstikke leuk. Nee, dat is echt leuk. We zaten dus lekker in die bus en we werden daar rondgereden. We zijn 2 keer uitgestapt in totaal en dan werden we door die hele productiehal heen geleid te voet. En ondertussen hadden we een headset in met de man die live zeg maar vertelde wat we zagen. Dus dat was vet cool. Blijft interessant. Ik ben ook al eens bij Skoda geweest en bij Volkswagen. Maar dit was ook weer leuk. Het geheugen van mijn andere cameraatje is vol, dus ik hou het even bij deze voor de terugreis. Maar goed, dat is ook niet zo spannend. Want we gaan nu weer linea recta naar Winschoten, Zuidbroek, Hoogkerk, Drachten en Buitenpost. That's it for today. Nou, het is nu dus 5:30. We stellen 4 uur erbij op. Het is 21:30 en dan zijn we terug. Ik moet om 21:50 weer stilstaan. Want ik was vanochtend om 6:50 exact gestart. Oh ja, dit was die andere bus. Aircootje even aan, want het is je heet. Hallo. Hoi. Hallo. Dag. Hallo. Hi. Hi. Daar zijn we weer. Goed zo. Ja. Zo. Nou, nog 1 keer.
Bij Ferrari, bij Maserati, circuit, Milano nog. En ook met dit weer. Vielen Dank. Ja, kijk eens hier. Bis zum nächsten Mal. Dank Danke. Daar ben ik auto. Ja, goed. Het ziet er wel vol uit. Ja, dat was Mercedes. Dat weten we daar ook weer. Ja, ja. Danke. Tjus. Zo, gaat het hek op slot. Nou, dat was Mercedes. Wat vonden we ervan? Mooi. Interessant. Interessant. Zo, nou we zitten inmiddels weer op de snelweg, dus ik zal even een kleine inschatting doen van hoe laat we overal ongeveer zijn. We zijn ongeveer 7:30 in Winschoten, iets voor 8 uur Zuidbroek, 7:20 Hoogkerk, 8:50 Drachten en dan 9:15 of zoiets in Buitenpost. Kijk, daar gaan de Mercedesjes voor ons. Wist ik helemaal. Wel bij dat circuit, die architect en zo'n deze vrij neemt die vloggers. Dit werd dat nooit. Hij is ook beter maken dan weer nog eens een week scherpen met beter. Dat goed is gedaan. Dat is jouw vraag. Ja, zeker. Dames en heren, het was u misschien al opgevallen, maar we zijn alweer in Winschoten. Dat betekent dat de eerste mensen ons alweer gaan verlaten. Wij hopen dat u een fijne dag heeft gehad. Een leuke dag. Nog wel. Het kan nog veranderen. Namens ons en namens Veenstra bedankt voor het meereizen en rijden. En wie weet tot de volgende keer. Voor nu wel thuis. Bedankt en tot ziens. Echte liefde is te koop. Mannen die kwijlen en praten los. Ja, nu heb ik een Maserati. Daar sta je precies in de weg, maar ik klaag niet. Code box. Echte liefde is te koop. Liefde is te koop. Nou mooi. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Jullie ook bedankt. Wel thuis. Doei doei. Dank u. Ja, graag gedaan. Wel thuis. Graag gedaan. Dag hoor. Dat bij de gemeente ook wel, Lutz. Oh toch? Stipt 7:30. Nou, daar zijn we ook mooi 9:15 voor bij Zuidbroek. Perfect. Ja joh, er rijdt geen kip op de weg. Dat zou wel knap zijn, een kip die rijdt, maar... Ja, dat is meestal zo hoor. Als het een tendermasser is, zeg maar, dan het stuurt min of meer automatisch. Daar hoeft je niks te doen. Ik heb het geleerd op één die niet meestuurde. Niet? Nee, die moest je liften. Deze ook niet? Ja, deze wel. Ja, maar ook zo. Van ouderwetse dus. Ja. Handgeschakeld. Oh, ja. Die moest je liften. Ja. Liftas. Dat is 3 jaar geleden, Ja, hè? ja. Dubbeldekker. Met houten palen. Met een betonkop erop. Het is morgen in Parijs, gewoon mijn business. Ik zie de meest mooie Franses op de boerak en ik weet niet wat ik zeggen moet.
Mademoiselle, tu es très belle. En zij zei, je suis Nederlands. Oh, je parle un petit peu Français. En ik zei, praat Nederlands met me. Even Nederlands met me. Hij gaat beleefd bij mij. En zij zei, je suis Nederlands. Oh, mijn gevoel zegt maar dat Je hebt je best nemen. Ik heb er aan gedacht. Ja. Sokkel. Ja, is dat. Je hebt het heel goed gedaan. Dank u Je wel. hebt het heel goed gedaan. Dank u wel. Ja, perfect. Fijn, gelukkig. Bedankt. Van u ook bedankt. Op een ijsje. Mooi zo. Je hebt de gang er goed in, hè? Ga schim. Ja, dat is keurig geweest, hè? Doei doei. Dat was hem. Door naar Draka. Nou, we lopen een klein beetje in, geloof ik. We zijn om 9:05 in Drachten. Ga schim. Ja. Als u. Tot tijd. Two left. Wat komt hier? Ah, mijn god, hé, wat is dit? Hallo. She's a lady. Zo, zijn we weer. Gelukkig. Nou, je rijdt goed. Ja, dank u. Ja. Ik doe het je niet na. Nou, super lief, dankjewel. Ja, bedankt. Dank jullie wel. Wel thuis. Doei doei. Wat wil jij? Wil je naar huis of ga je nog mee tanken? Nou, bedankt voor vandaag. Ja, Jij ook. jij ook. Maar ja, wat ik zei, je moet even niet zo kijken naar wat we precies gedaan hebben vandaag qua rit. Maar wel qua wat we voor de rit hebben geregeld, voor de mensen, met de mensen hebben gedaan. Dat is het belangrijkste. Het is echt niet altijd zo. We zijn nu wel de hele dag eigenlijk met de mensen geweest, maar dat is ook wel eens anders. Ja? Ja, Ja, goed, dit is ook wel heel erg. ja joh, lekker naar huis. Doei doei. Dankjewel. Jij ook wel thuis, voorzichtig. Doei. Doeg. Ik ga tanken. Mm, 89 liter. Dat is niet veel. Waar ben ik geweest? Busje, AdBlue, watertanks. Er is file in de Wasstraat. Mensen parkeren in de Wasstraat. Ik weet niet of dat de bedoeling is, maar
Ik zet hem hier neer. Ik vind het wel ballen. Ik heb namelijk nog, even zien, 7 minuten over. Want ik was om 6:50 begonnen. En het is 21:43. Dus weet je wat ik doe? Einde land. De groeten ermee. Ik heb migraine van de hele dag in de zon kijken. En de hele dag met mensen zijn. Ik heb niet 1 minuut zonder mensen gespendeerd vandaag. En dat trek ik doorgaans niet zo goed. Dus ik heb weer migraine. Dat komt ook van het weer en zo hoor. Het is klaar. Oh ja, ik zal mijn papiertjes nog even invullen. 21:44. Vandaag 520 kilometer gereden. Busje even, opruimen hoef ik niet meer. Heb ik al gedaan. Dit is de opbrengst. Alles eruit halen. Mijn spullen. En dan ben ik klaar. Ik heb getankt, afgetankt, wc gedaan. That's it. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je hem leuk vond, laat even wat hypepunten achter. En dan zie ik je bij de volgende video. Doei! Ik heb wat opgestuurd gekregen. Deze. Van Marco Metzler. Die ligt er al een hele poos. En dat was voor Kira en mij. Kira heeft ook een doos. Maar ik zie Kira niet. Dus ik was zo brutaal om hem uit te pakken. Dankjewel daarvoor. Lekker. Dan kwam er deze binnen. Zie je al wat het is. Deels. Enjoy the ride. Hallo Teers, allereerst gefeliciteerd met je verjaardag. Ik hoop dat het nog op tijd komt. Misschien ben je wel op een lange trip. Ik geniet van je filmpjes. Mag voor mij wel elke dag, maar dat is niet te doen. Ik zag je filmpje dat je gek bent op M&M's. Dus hier heb je er een paar. Ook zeg ik dat je een keer onder de kliederde met diesel. En er vaak geen handschoenen bij hebt. Dus bij deze. Zoals op elkaar, zo blijf jezelf. We gaan zo door. Wat mij betreft is dit ring voor jou, liefs. Loos Bierling. Lekker chocola. Oh mijn god, wat komt hier nou in? Roze overal. Bedankt. Nou kan ik wel tanken veilig, zonder mezelf onder te kliederen. Dank je, Tom. Lekker zeg. Is er helemaal geen naam bij? Van wie is dit? Geen idee. Er zit helemaal geen naam bij. Dankjewel. Iemand. Dat is wel super lief. Nee, er zit geen naam op. Bedankt iemand. Super lekker. Die ruikt heel lekker. Bing. Ik zet hem even hier neer, want hij is heel groot. Voor Teerza. Allereerst wil ik je bedanken voor je mooie video's die je hebt gemaakt. Allemaal verschillend, altijd leuk. Mooi is om te zien hoe elke reis anders is en wat je ook moet laten zien is hoe het leven nou echt is. Ik ben zeker een groot fan van jou. Dat heb ik ook al eens verteld bij het Techno-event in de Leer. Toen heb ik je voor het eerst ontmoet. Mijn dag kon in mijn stuk en hebben nog voor je favoriete bus een super mooie foto gemaakt. Door jou ben ik erg gemotiveerd om een busrijbewijs te halen en ook touringchauffeur te worden. Ik zat dus te denken, wat is een leuk om aan Teers te geven? Het moest iets zijn dat ik denk, ja, dat is echt iets voor jou. Ik heb wat samengesteld waarvan ik denk dat je zeker plezier van zult hebben. Wees er voorzichtig mee, want het is zeker breekbaar. Ik ga natuurlijk niet vertellen wat erin zit, want het is een verrassing. Blijf zo doorgaan met de vlog, want het is geweldig om te zien. En wie weet zie ik je weer eens onderweg of op een ander event. Groetjes van Arjan Verkammen. Ah, ja. Een aantal dingen heb ik zelf in elkaar gezet. Kijk wat even de opening zit, want het is bereikbaar. Handle with care. Dikke LP. Henkie wee. Koos Alberts. Henkie wee. Holy shit, de collectie is bijna compleet. Dankzij jullie. Ik denk dat ik haast alles heb. Oh, kijk. Mijn lievelingsbusje. Cool. De Astromega. En
Ojo. Kijk, kijk, kijk. Vet. Met de bus. Dat is vet. Bedankt. Bedankt Arjan. Super lief. Heel leuk. Doei. Turns on tour, she's flying through